1 exemplaar heb ik al erop, zus. Ja. Dat moet toch gek beginnen, hè? Ja, zeker. Ja. Rechts door, jongen. Ja. Nou. Nog ver. Nou. Waar stond er al veel reis? Je wilt ze boer gaan, hoor. Ja, nou dan waren we even op de koor. Wat? Wat er op de koor waren. Of een zilkenraad, over een zilkenraad doen we. Als we willen beginnen, kunnen we best aan een stukje. Zo is dat lukken. Met een zilke af. Ja, hem trekken we zo af. Ah, die kop. Kijk hier. Zet ze er gewoon met 4. Jo, jong. Dat allemaal goed erop liggen. Ja. Nu, die werken maken helemaal fouten, die niks doen. Die hebben de grootste mond. Oh, ja. Heb ze dat toch ook in de gaten dan? Oh ja, dat weet ik wel. Heb ze dat toch ook in de gaten? Ja, dat bedoel ik. Kom maar, joh. Dat is 140 jaar zo, nog eens 2 kiepers die hangen. Dat zie ik van nog eens zien. Maar hier is het jongen, hier is het nat. Noord, jongen. Oh. Dat moet je wel weten, dat staat erin. Ja, Dat moet je niet meer. nee, jongen. Ja, kerel. Vergeet dat, hè. Oh, dat ding ook een ander vak krijgen, hè. Voor dingen. Met de SRV waren het 4 ton van En dat. dat is horen. Ja, 2 hoor ik erbij, hè. En dat is horen. Ja, dat hoor ik. Ja, jongen. Walter, in dit is een nog ja. een beton. Ja, Het is vroeger geleden. Hè? dat wordt er nou niet zo oud, hè? 94. Weet ik. Maar in een hartspaal. Zo wat beton. Huh? Hartspaal. Nee, daar hou Alvis kanker. Daar hou Voor ik. die is dat is al dat. Ja, dat is sowieso. Ben ik gezond. Regeert vuur op de dag. Van wat dan? Ja, hier is de voor, joh. Wat op de wiet, hè? Ja. Is het? Hey, Frans. 3 maanden. 60, 70, 80. Ja, weet ik, dat mag wel. Luister, die had de gewoon aan 2,45 bovenkant. En dan moet er vanzelf kijken wie wil dat erin moet. Die strepen moeten we niet aan kijken. We moeten dus een lat maken, toch?
Met een stuk vlees eromheen. Op. Een fluisje is een fluis. Hebben? Kijk maar op. Trek maar. Oh. Ja. Ja. Druk maar tegen je. Nee, ik kan zich een paletjes pakken, is veiliger hoor. Wat? Op een ketting. Pak die ketting even. Ach, één Klaas. Hé, wat maken ze dat nu met vast? Ketting. Gewoon kettingen erop. Ja. Zo, zo, kijk eens hier. Oh, bedoel. Ja, heb ik ook niet. Mooie. Zo, bovenop. Dat is het ja. Ja. Zo zit het. Ja, weet je. We hebben 4 meter zitten. Wacht. We hebben 4 meter. En dan hebben we nog. Wacht meneer. Werkt het hoor. Nee, ik bedoel met de voor. Ja. De voor is 20 dik hoor. Dat is. Dus de tussen hem moet in is precies. Ja. Dus we moeten er precies op heen. Het hart van hem of van boven is het? Wat? Ja, is goed. Ik heb toch de laatste laat liggen. Hadden we voorgemeten. Vergeet je mij niet om u met die deken vergeet. Ja, Oh, maar een meter 20, dat is met 80. Wordt je 200, kom maar. Doe je weg. Ah, en je praat weg. Ja? Ja, dat moet nog gaan. Ja, du hast verschillende Föhren, man. Nee. nee, wat? We kunnen de SRE op de helle horen. De huurbaan toch mensen leren horen. Dat is ook om de beult, ja. Kijk, maak het toch een zeker glaasje. Ja, toch goed. Ja, is goed. Hè? Iets gestoerd met hem. Even gestoerd met hem, ja. Ja? Hé. Nog eenmaal stoeken. Ja, nee, iets kleins. Nog eenmaal, ja, een beetje stoeken. Jo, dat is hem. Zit ook zo goed nu, jongen. Ja, dat kunt Ja, dat kunt wel. Dat staat goed. Zo, dat is goed. Vul me aan. Zet van buren tegen het logo, of? Ja, wat er gewoon weg. Ja, wat is zo? Ja, want ze moeten rechts door, wat? Nee, dat is goed. Zien ze niet, hoor. Doe vliegend achter. Ja, bij die huisje, want die hier, daar ligt er, dat dingen. Wat ligt er? Daar ligt er, waterval. Dan gaat de buks vergongen op de pool liggen. Mag niet. En zo kan. Ja, dat kun je van onderhand met die, ik kom hier die later op, Ja, weet je wel. Die kun ik zo moet schieten, ja. Geet die buks niet zo op de pool liggen. Nee. De buks moet helemaal plat op de pool liggen. En de pool moet met de hankertje grieten zo. Dat is gewoon, dat is zo. We moeten wel, oh, met zo laten vaststoeten nu hoor.
een beetje langs geschoten. Ik kan er straks kan ik hem vastzetten met de dingen. Ik kan er wat helemaal doen hoor. Nee, die moeten aan die grote kijken, wie stevig die steunt keer. Ja, pas op joh, dat zoekt je. Dat zoekt door het water, dat weet zo heel wie beton. Hey. Ja, zo. Wat is dat? Dan moet je Doe het. Hè? Doe het. Doe het. plotseling. Ja. Nou, de kermisvermelding gehad. Heb ik nog, de morgen bij de kerrie nog het oude ding nog te storen. Ja, hij is weg. 51 jaar. En dat wil, want hij is een veewinkel daar. En dat wil daar. En de hardin waar ik op geef. Op de fietsenzonde. Hè? Op de fietsenzonde. Ja. Wat heeft? Zit er van de jury? Dat mag in het. Ja, ik vraag hem maar even. Frans. Schenk het erin. Ja, de prettige kuur, de holen die Zeg, wanneer gaat de tenten lopen? wat heb ik nog? Een papier staan. 11e. Die is de andere werk niet. Ja, maar die is het. Luister, dat is geen werken zo jongens. We verzonnen alles aan het verzoeken door. Moeten eens kijken waardoor de schutters moeten gaan staan. Dat is. En de keer met die wel. Ja, maar we hoeft niet meer met deze machine hier. Nee. Nee, hij hoeft er niet met de machine te komen.
Lekker schoen op. Ja. Die zit gewoon vast. Kom binnen. Kom je van Heerlen? Dat maakt geen Flanders. Ah. Dat is van Heerlen. Die kan het wel echt Holland. Doe mij gewoon nog tussen. Of toen een lange in het midden, die wil ik toch. Oké. Dus Kom, komt de Jack. winterschilder. Altijd. Anders. Eerst een korte. Nee, een lange. Ik ben aan die kant, hè. Dan ben ik aan deze kant. Die in het midden. Nee, pak je dan in het midden. Hé, het is normaal. Ja, draai hem alleen. Die is zwaar, jong. Die is zwaar, hè? Oh, ja. Ja, dat geloof ik. Maar mooi is dat. Komt hij niet? Kijk, dat is gekke goed. Pak ik zo'n pijp alleen. Dus die vroeg eigenlijk Alleen maar. Alleen. Alleen pak je pijp. Hoeveel kilo weegt die? Weet ik niet, maar. Dat geloof ik. In het midden. Huh? In het midden, nee. Ja, ja. Wat denk je? Hoeveel kilo? 30? Lichter als een zware balk. Ja, 30 kilo denk ik. Wacht even. Achter. Ja. Willem moet
Kind kan ze even dat ook lopen. Maakt niet zo'n. Plastic. Draaien. Waarom met die kant? Omdat dat hier het gaan is. Ja, geloof ik. Ik denk, wat is dat voor een gek? Huh? Ja, doe dat maar. Ah, bochels. Kom hier. Kalk in de box. Franse bochels.
Die veld kan het er rijden. Hè? Die veld kan het er rijden. Een paar duizend. Jongen. Warm erin, hè. Maar die is groter geloof ik. Dat is zingbaar. Wat groter. Dat is zingbaar. Ja, ja, dank je. Huh? Warm, hè. Puls. Zo. Ja, kom. Nou. Wanneer komen die naar Keulen, Ko? Wel een ander. Oh, nee. En niet goed op nu. Ik een rotje. Ja, ik moet dat piket van zetten. Een piket in neer, daar hangt niks van. Ja, die natuurlijk ook, ja. Zo. Zo. Het is een 15 shade pearl, hè. Fifteen pearl. 15 pearl, is wat je zei. Nou. En ieder pearl kan 2 man op zitten. Klopt dat? Ja, nee. Op kikker pearl. We kunnen 4 man op zee. 4 man. Nou. Ja, zo'n 15 pearl. Ja, dat heb ik gedaan. 15 pearl. Gewoon van in en afvulling voor de genodigden. Ja,
En dan bist je nog 14 peul over hebben. Mal 4, 14 mal 4. 60. Ja? Ja, moest je wel weten. Die Doe tel- dan maar aan kloppen. Aha. Dus twee genodigden, wat hult dat hè? Mocht er geen ander op zitten? Mocht er geen ander op zitten, op die genodigden? Nee. En wat hult dat hè, de genodigden? Shutter. Ja. Wat het federatiebestuur had, hoe is het federatiebestuur, het genodigde. En op Oh, die mogen de hier, burgemeester en zo gaat. die mogen hier zitten. Die mogen hier zitten. Ja. Aha. Dus Ja, ja. En nog weken zo. de gehoord heb je hier. Ook? Ja, dat mag een holzet niet meer zitten hè. Ik kan gewoon zitten. Ja. Dat mag een holzet niet meer zitten hè. Weet je op? Werker Hafmans. Met Keulen. Tumper, ja. Wat is het? Huh? Ik denk het niet, alles taffelen. Ik zie dat het hè. Nee, vergeet het maar. Zingen niet. Je moest al goed doen voor de film. Oh, jongen. Hoi. Patrick Drescher op parkeerplaats 10, dat is hier voor het kasteel. Dat rechte stuk van het is 68. Dat is 68, ja. En bij de materialenploeg, daar staat John Beckers als leider. Dan is het Mark van Hamburg bij, maar die is niet van scouting, dus ja, die heeft apart. En de rest heeft er niks mee te maken? De rest, daar zijn geen leiders bij, daar staat gewoon één persoon. En er hoeft niks in de gaten gehouden te worden met wisselen. En je mag gewoon een taakverdeling, dat doe jij ook op parkeerplaats 8 en 9 uiteraard. Jij zal gewoon dat iedereen bezig is. Ik heb gewoon aan iedereen verteld
Ze moeten zich melden bij de leider. Dus als Peter komt die meldt bij jou Dave, wat moet ik gaan doen? Dan moet jij een beetje weten hoe en wat. Dus dan moet jij het beter voorbereid hebben dan Peter natuurlijk. En zijn er vragen, je kunt altijd oproepen. En komt de burgemeester van Gulpen die zegt, jij staat hier verkeerd, je moet daar staan, dan roep je mij op. En dan zeg ik, laat de burgemeester een verhaaltje maken. Ah, ja. Hoeveel man kunnen hier? Oh, een paar honderd. Wat dan? De ganzen naar ferm zo. Ja. Dus de hier heel ver wel een ferm. Maar hoeveel personen zouden we drinken? Dat wil het wel eten hier. Vertel ik. 2000. Ja, zeker zo. Ja, hè. Dat wil het eten hier. Dat van. Dat is mij goed, super zo. Ja, moet niet te warm worden, hè. Nee, we willen ook niet. Nee, dat roepen ze niet. Weet je wel dat ze Dat roepen. drinken ze niet. Dat Dat zoeken is ze geen niet. bier kwijt. Dan gaan ze niet, dan denken ze, naar de ferm. Ik heb ze gekocht. De eerste toe. Wat voor klas zit ze? Kinderboek ver. Zit ze op 4. Je weet dat, zoiets heb ik niet gehaald. Ah, kom, heb ik niet gehaald. Ik niet. Zoiets had ik niet Ik gehoord. krijg, Had maar 3 jaar gelopen zo, is er langer veel voor hem geweest. ik krijg een rapport, wegens ouderdom gaat die over. Of wegens leeftijd. Die zorgen voor het geluid. Dat de mensen het kunnen goed verstaan. 1 bier. Dat is het, hè? Wat denkt u van de feesten, meneer? Goed meneer. Ja? Ik heb geen druk nog vandaag. Ik zit hier ook. Had je punten moeten hier komen. En dan die. Weet wat je van de dingen gedaan. Oh, shit. Wees maar naar de ja, maar dat is. Je moet de show. Oh, even kijken. Daar gaat dokter af voor door. Doorloten. Ja, op de buurt, maar dan dood. Ja, We hebben er wel. is het? Die Die hand. vragen, Ja, Toch op de buurt. ik die vragen neer, dat lief. kom. Dan zoek je een burgemeester. Even over, die schroef. Ja, ik kies zo'n vettige klauwen. Ja, dat is weer gegaan. Rechts was de rode af. Dat is die ook nog vettig. Ja, Dat is die ook nog vettig. dat is toch niet wond. Papa, Ja, je moet hem niet eten. wat? De zaak afgeleden. Drinken is één ding, de genre pissen is gedaan. Dat is wat gebeurd. Moet allebei gebeuren. Hè. Dat is wat gebeurd.
Ja jongens. Christine Neuburg. Zo, ja. Dat gaat gewoon erop. Ja. WC's. Bom. Ja. Ja, joh. Het zijn niet bezig, joh. Het zijn niet bezig, dat is. Ja, dit is ik heb het. Je wordt nog gisteren met zand gevaren, hè? Wat is? Peter, je wordt nog gisteren met zand gevaren, hè? Ja. Als het onweer wil komen, wat geeft het? Yo! Rijden maar! Rijden maar! Was het weekend? Met buiten gelukt. Ja, toch? 30 meter, dan lijkt het op de slotdeur. Dan zeg ik langs op de zeedeur. Dus, wat is het? Dat is op de eigen. Dus aan het boek. Hoe lang langs varen? 30 meter, dan moet je varen.
dat is goed. Kom maar. Hoe kunt ze helpen doen? Ik kom helpen, joh. Heerlijk, heerlijk. Ik stond hier. Zo. Mooi hoor. werken. Ja, jongen, ik moet ook werken. Hoi. Ja, ja, hallo. Ik moet ook. Hoi jongen. Geen wapens op te maken. Waar zijn al die mensen die planken nu vanaf laaien? Ah, Die die stelen hebben de fabriek. Dat werkt niet. Ja. Ja, kom maar. Krijgen we nog een plek te komen? Niet te veel gas, niet te veel gas. Kom. Het is die vergulpen. Ja. Ja, lopen laten je handen op. Uit die brand blijven, daar niet afwachten. Dat zijn mooie opnames, hè. Je kunt ze... Jacco, gaan we wel eens aan de spullen. Dat zijn mooie, hè. Oeh. Ja.
Ja, klopt. Ja, dat is mooi. Wat hè? Verzinken. Oh. Was die drijf heeft geen bid hoor. Mocht je krat zitten, dan leg ik krat. Dit is beter doen met de hand dragen. Omdat dat krijgt kunnen of zo te gaan. Ja, ik is 6 op. Ja. Joep. Dag hoor. Dag hoor. Dag, ja. Smaken? Meneer Nick. Laat hem maar voet. Ik ben allemaal een boerenlul. Ja, ja. Oh. Is het warm? Ja. Ik zeg het. Gewoon de dier van de scheetbeun. En dan kijken we dan door wel eens. Ja, dat keukenmateriaal. Hij gaat hem toch. Maar twee. Wat? Wat zesde?
Regelen we helemaal. Als je vragen of opmerkingen, dat de hele dag met mij. Waar komt u vandaan? Dag. Weer? Van Hingen. Hingen? Ja. Met zusteren. Oh. Hij is van de zuchtende zusteren uit Zusteren. En van die zuster die met ja. Ziek. En die mevrouw daar, ook van zuster. Nee. Die is ook van Hingen. Ook van Hingen. Die weet ik nog niet meer Hingen. Dat is mevrouw Jansen, ja. Mevrouw Jansen, ook van Hingen. Hoe ligt Hingen? Ja, nu maak ik het hem gans boven. Ja, die camera weet dat niet. Echt? Het vorig jaar is dat zadel af geweest. Dat weet ik. Ja, we gaan neer naar Rusland pakken en nog. Die zijn van Gulpen die. Die zijn het van Hingen.
heel goed vindt dat je hier gewoon weg moet. Dat laat wel bericht jij tegen hè? Ja. Ja, maar wil je? Hij wordt geslapen te staan. Ah, dat is het. Je kan eens klaar. Ja hè? Hij gaat ook gewerkt hè? Nee, denk ik. Dit is nooit weg hè? Ja? Dat onze bond namelijk geen opdracht op die vleer had, dat is voor gisteren. Weet ik niet. Dag Sjaak. Dag meneer Leclerc. Dag Sjaak. Hoi. Zo ja. Ik kan zo op de gemaakt kijken. Ja, Dan gaat ook veteranen erop zitten. Ik vind het schitterend. Oh ja. ik vind het schitterend. Is dat Ja, jij onthouden het toch Als jij koning wordt, ik Jan Koning. Ja. Fijne grote baarden.
Hoi. Hey, als ze meer aan het zetten, dit was op televisie komt, dus Pas op.
was...
We can't see oil. Oh, yeah. Come on, do.
Zo. Ja, dat wel. Even gewoon. Zo. Niet te filmen. Het is niet te filmen hier, hè? Nee. Jongen, wordt gewerkt. Ja, kijk, we zijn. Jongen is er werk hier, hè? Ondenkbaar. Dat is het Lufke. Ik weet niet meer wat het is, Lufke. Hoppa. Café Sport. We gaan het niet jongen, 23 jaar, je werk hier. Hard, de hup. Hè? Ja, ja. Hier. Hier zie je. Dat is ook leuk. Dat wordt schön, hè? Hoi. Ja, dat is geweldig. Ja. Oh, Jacco. Hier is, oh. Zeg het hem maar. Zeg het hem maar. Gekocht door Ed Klinkenberg. Hoi. De kroon is verkocht. Dat is dat niet. Dit is gangbaar, maar zeg maar, die hebben 9 en dit is echt gangbaar. En deelbaar. Ook niet opstellen. Dat dit is het meest gangbaar, langer kan ik opstellen. Dus niet alles. Hij gaat naar de wil. Je zit op het reisnaam. Grap. Ja, ja. Moet je die hebben? Ja, want dan een zakje eromheen.
Goedemorgen. Goedemorgen. Dag heren. Dag meneer. Hoe is de vervuilde grond? Wat? Hoe is de vervuilde grond? Is het Gravenhof? Hè? Dat is de Borg Gravenhof. Ja. Daar zit de vervuilde grond, hè? Ja. En Firma van der Weijden. Vroeger heeft hier de lood van de Weide gestangen. Ja, klopt, maar dat is nu. Dat gaat nu tussen Sinstrand van der Weijden, hè? Ja. Ja? Is die brug betaald daar? Hè? Is die brug ook betaald daar? Weet ik niet. Weet je niet? Dat is ook weinig, hè? Ja. Waarom wil ik zoveel? Dan moet het. Dat is de vervuilde grond. Ja? Een moment. Goedemorgen meneer. Hallo. U bent vervuilde grond aan het rijden? Ja? Waar komt die vandaan meneer? Uit de tuin, hè? Uit de tuin daar? Ja. Dat is de grond van der Weijden. Vroeger. Huh? Weet u niet hè? Ik ben hier niet bekend. Ja, dat was ik wel. Zo. We gaan eens kijken. Dames en heren, kijkers, thuis in de huiskamer. Dat zijn de mensen die moeten dat maken. Mag ik eerst vragen wie dan voor ik u nog rond? Gemeentegulpen. Had ik gewoon een busje gezien. Heb ik niet bij me. Dan mag ik u ook niet binnen laten. Probeer een tweewagen. Met vervuilde grond. Ja. Dat is vroeger het trein van der Weijden. Die is verkocht geworden aan Sinstra. Ja, grote makelaar van Limburg. Ja. Ja meneer, zeg het dan. België. Dat is de firma Vossen. Ja. Zo dan.
ook nog recht liggen. Nee, joh. Nou, ik wil nog een keer komen. En daarachter kunnen ze ook gestart. Laatste. Dit zijn de laatste huizen van de Grats. Die kant stonden de huizen 57 afgebroken. En nu 96. Gaat die huizen weer rond. Ook vol. Liggen. Hoi. Ja, is goed. Ik heb zo gekend. Ja, jongen.
Mhm. Jo. Voor de oude bullen. Voor bij de oude bullen, jongen. Die willen niet op de film komen te staan. Voor Die willen we per se niet op. Ja, wacht even. Ja, nee, wacht even. Zo. Zet ze niet erop. Ach ja. Ja, jongen. Dan gaat deze zo op je. Ja, gaat maar weer. Ja? Oh, wacht maar. Ik zie nu gewoon de hele dag, dat die hele stad er niet over. Maar een oud, maar nu hield er niet over. Kijk, hè.
Dag mevrouw. Maar dat weet schon. Het wordt gefilmd, meneer. Prachtig. Ja, mooi hè? Kijk in de wereld film als het gewerkt is. Daar komen we nog terug op. Zaterdag. Ja. De koppenjennen gaat. Oh. Zo. Er wordt de koppenjennen gaat nog eens beroemd, hè? Die stille koppenjennen wordt zien. Maar Dat is ook een beroep, ja, mensen. ja, dat werd nog eens bekend, hè? Stille straatje. Ja, de leven horen hier. Ja, daar kunnen ze leven erin. Dat is hoe. Staan we nog over grondweg, zie je. Dat geloof ik. Je had er Jan Vliegen nog gezegd. Ja, Charles Simons. Ja. Dan heb ik nog in de liggen van 1929. Die tramke, we vinden hoe tramke van Vals bis Maastricht. Zo. Met kijken projecten voor zijn ouders, dat zit in een video. Ja. Ik kan alleen hebben, maar dat kost 3000 mark voor te lenen. Nee, ik moet dat filmpje zich vullen. Dat loopt niet bestond, zeg je. Heb ik er nog een? Ja, de best wel, dat is er een deel. Ja, weet ik wel. Huh? Dat doet me geholpen. Best wel geholpen. Hoeveel mensen zijn geholpen? Een vrouw is wel geholpen. Ken je gaan geholpen naar school? Kinderen kunnen geholpen in school. Oh, ik zit 15 jaar op Mario te werken. Merken wat dat zegt, ja, ja. En ik heb een geholpen. Dat is met alleen maar alleen merken wat te doen. Ja, hè? Ik heb het fietseren niet geholpen. Mountainbiken. Ja, dat weet ik. Dat had ik 3 jaar. Ja, ja. Dus 2 keer de nationale kampioenschap, plus 1 keer een top 4 wedstrijd. Dat had ik georganiseerd. Ja, dat weet ik ook. Ik heb Toch georganiseerd hier, dus. Ik heb filmen over gezet, hoe ze opsteekt. Ja? Van de honden. Ja. En ja, die geholpen. Eerst nog even door. Loop. Dat joh. Doe dat werk niet of zo. Ja. Nee, niet. Ik ben actief, door werken. Juist. En ik vind het ook dat het ook een stiet wordt dat concurrentie komt, jongens. Ja, en die komen alle dag 1500 keer naar een school. Ja. Met de fiets. Hallo? En wanneer die keer gaan nog fiets aan, dan moet het gemaakt worden. Juist. Ja, dat is goed. Nou, en er is hier gewoon de behoefte nog. Er is nog niks op dat gebied. Nee. Klopt. Dus denk ik dat toch. Geen inspelen en wordt er ook nog helemaal in. Ja, dat is wel goed, hè? Dat is Alle gooien eraf willen, hè?
Hè? Dacht ze het hek aan het scheren wordt. Die kunt wel goed, die. Hou gewoon geen veel stijl. Langzaam. Goed met jaren. Moet klaar, moet klaar. Ja, dat zit ik hem aanslekken. Moet klaar. Dus je toch al alles verdig. Reiters. Koershakking. Index. Ik heb toch index erop staan. Oh. Ja. Dat lijkt schoon. Dat lijkt mooi. Mega, Sophie. Goedemorgen, Lina. Goedemorgen.
Warm. Morgen. Mooi, mooi. En Bergman, Zwijnen. Alles goed? Ja. Weer een zak bij in Julpen. Ja. Vroeger was dat net als zijn hier. Die heeft de zwarte tijd nog meegemaakt. De gouden tijd nog meegemaakt. Dat is nu wat moeilijker. Vind je het goed?